een bijzondere speeddate in Den Haag. En nou kun je dat doen om voor tal van redenen, hè, speeddaten. Maar deze had ik nog niet eerder gehoord, namelijk voor je huis. Hoe zit het nou? We doen de afgelopen tijd alles aan om de woningmarkt voor iedereen toegankelijk te maken. En in Den Haag denkt een woningcorporatie daar een nieuwe oplossing voor te hebben. Speeddaten voor woningdelen. Bij een nieuwbouwproject van 140 woningen worden er 25 bestemd als zogenoemde Friends for Friends woningen. Geen liefdeskoppels dus, maar twee vrienden die met elkaar willen samenwonen. En op die manier dan ook singles meer kans te geven om ook een mooi stekje in die woningmarkt te bemachtigen. Maar ja, wat nou als je niemand in je naaste omgeving hebt die dat ziet zitten? Nou, dan komt dus die woningcorporatie nu als een soort love doctor om de hoek kijken. In mei organiseren ze een speeddate event. En als dan de samenwoon vonk overslaat, dan kun je meteen met z'n tweeën inschrijven op zo'n niveau. De samenwoonvonk overslaat. Ik denk een first dates woonversie kunnen we wel gaan maken. Je ziet misschien een heel televisieprogramma hierin. Ik zie het meteen. Ik vind het heel slim. Het natuurlijk toch met enorme woningnood te maken. En als je op deze manier gewoon een samenwoonvorm kunt bedenken met elkaar. Maar je moet inderdaad wel met elkaar door één deur kunnen. Letterlijk. Nou, dat lijkt me inderdaad wel handig. Ja, anders gaat het heel snel mis. Want wat doen ze dan, hè? Gaan ze dan ook nog bijstand verlenen? Dan heb je een ander programma, dan rijden de rechter. Ja, precies. Ja. Ja, is dit iets voor in Dordrecht? Nou, wie weet. Ja, ik vind het wel gezellig uitzien. Ja, nou ja, ik hoop dat het ook zo gezellig blijft. En straks, ik ben wel benieuwd naar die speeddate.